Goeiedag. Vertel. Ik ben van Heer van Omroep Friesland. Ja. En wij stellen de vraag, wat hing er bij jou boven de bank? Wat bij mij op de bank zit? Wat er boven de bank hangt? Een brug. Een brug? Ja, Maar we die misschien een cent? tuurlijk, kom maar binnen. Had jij de brug zien boven de bank? Ja, nee, ik overdrijf echt niet. Een brug. Zo. Ja, voor de katten. Ja. Normaal staat het kerstdorp er natuurlijk niet. Nee. En dan kunnen de katten via de plankjes omhoog. Kunnen ze en daar bovenop, daarin en op de brug. Want de katten houden graag van bovenaf naar beneden kijken. Oh ja. Ja, dat is hier de beste kriesdorp inderdaad. Ja, zeker. Ik zal hem even aanzetten. Dan zien we er nog wat van. Goeiedag hé. Ja, er staat nu een klein maandje. Dat heeft nog 1,5 maand te gaan. En hij stoot die makken. Ja, klopt. Ja, Ja, hè? Samen met deze hier, die zegt af en toe vandaag moet een poppetje en hier moet een poppetje. Daarvan zijn de batterijtjes leeg. We moeten er opnieuw batterijtjes in doen. Sommige dingen gaan nog op batterij, het meeste gaat wel gewoon elektronisch. Oh, ja. Dus dat is wel mooi. En waar komt jouw fascinatie voor kerst vandaan? Zo'n 13 jaar geleden is mijn opa overleden. En die had echt heel veel met kerst. Het was echt zo'n typische opa en oma waar je kerst viert. Grote tong, cadeautjes, alle kleinkinderen, alle kinderen van hun waren daar. En toen overleed hij en echt een hele hoop zijn gelijk gestopt met kerst. Want die zagen gewoon niks meer positiefs in kerst. Want hij is de derde kerst nog overleden. En juist ik vond dat zo mooi van, ja, maar hij heeft het juist gehaald. Hij heeft juist kerst gezien, dus dat moeten we juist blijven vieren. En zo ben ik altijd doorgegaan met, ja, eerst normaal een kerstboom, dan een klein dorpje en dat is nu uitgebouwd naar dit. Oh, ja. Ja, Dus het is ook een beetje een aandenken aan je opa. ja, in principe wel. Ja. Papa, Ja. mag ik speks van die? De wie? Van speks van deze trein. Die zal ik er zo bij pakken, ja?